Ik ben nu even een filmpje aan het maken. Kijken of dat wil lukken. Dat is toch zo dom heel echt gaaf. Dat is echt een duwtje in je neusje. Schattig, ja. Ja, kom naar eens bij meisje. Kom eens bij meisje. Ja. Ja, wat wil precies? Je moet natuurlijk geen leren bankstel hebben. We hebben het wel gehad hoor. Ja? Dat de buren naar de Filistijnen gelopen. Ja, die zijn niet tegen zo. Ja, geen vellen eraan of zo, maar alle gaatjes. Ja, al die haakjes. Die nappaleer had ik hem.